ik ben ook prins hier uit Monheim. Geboren in Monheim en ik weet, in Zwolle Sinterklaas die komt uit Zouwen, hoop ik, want die koud. Best, of mag ik langer praten dan, ik word gewoon terug. Nou, dat doen we dat nog even. Maar, het wel het mooiste wordt, de praten meestal nog Fries. En ik hoop dat het echt heel lang gaat blijven. Jongen, even naar ProRegen. Een grote disco. Nou, het beste. Boeien. Ja! Klaskapoentje, wat in mijn schoentje, wat in mijn laadje. Dank u Sinterklaasje.